even serieus eigenlijk. Ja. Dan maar. Wat wie er aangurkt. We zitten hier voor het Fries Jongensgala. We zijn er ook weer met het darrieringsdwaan. En we gaan dit hier 4 uur. Let wel, uw eerste lustrum. Feestje. Wij gaan eigenlijk de meeste verrassen, want we weten natuurlijk van elke keer wel dat we een prachtig programma hebben. En daar zijn wij nog druk mee bezig, maar in ieder geval kunnen we zeggen dat Johannes Riepme komt. Ja, onder oren. Ja, die komt ook. Ja, en Femke. Femke komt. Ja, En Anneke Dauma komt ook. Oh ja! Maar het is... en Gerbe Douwstra komt en Pieter Wilkes. Ja, ze weet het nog net, maar ze komen. Op 26 en 27 op 19 juni 26 en 27 november op Snijt een beetje. En, meestal ben ik natuurlijk slucht om erop te komen, de 4 uur. En het was al eerder nog bingo, maar nou, dit feestje vanzelf. Maar even net missen. En daarom hebben we een voorverkoop. Ja, en dan binnen kaarten binnen goedkoper. Dus dan kunnen mensen natuurlijk met die voorverkoop komen, maar dan is het voor bingo. En dat begint al op 1 mei. Dus je moet er wel bij wezen, want het wordt wel smoor erop. Ja. En 1 mei leggen alle vogels een ei en het Fries Jongensgala komt er ook bij. Hoe is die? Tekst. Hoe is die? Ik heb een vesco, maat. Nou ja, in ieder geval, dus dat moeten we je even vertellen. Gurre en Pieter die het smoor erop, want die konden er nog net bij wezen, maar ze zijn er wel bij dus. Ja, wat maar we meer zeggen. Inelawij dus, Inelawij. En je kunt kaarten bestellen bij via www.delawij.nl of 0412 33 50 50. je moet alle hier komen op het Fries Fries Jongensgala. En dan? En dan?